Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Ja, beste kijkers van Omroep ZVL, fijn dat u weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Aan Tafel. En we zitten aan tafel hier op de Paal, bij café-restaurant Het Zicht ter Schelde. En Monique van Hezen is bij mij aangeschoven. Monique, hallo. Hallo. En jij bent Babs. Ja, klopt. Hè? Babs, voor de mensen die dat niet weten, wat is een Babs ook alweer? Een Babs is een buitengewoon ambtenaar van de burgerlijke stand. Kijk, dat is de officiële titel. Dat is de officiële titel, ja. Jij hebt genoegen om mensen in de echt te verbinden. Zeker weten. Hoe lang doe je dat al? Nog niet zo lang, 1,5 jaar inmiddels. Oké. En ja, het is fantastisch om mensen op zo'n mooie dag te mogen begeleiden. En dat is echt het leukste wat er is. Een feestje. Ja, een groot feest, ja. Jij zegt, ik doe dit nu 1,5 jaar. Ja. Dus dat betekent dat je daarvoor iets anders gedaan hebt? Hoe ben je daar, hoe word je Babs? Nou ja, ik zal het vertellen, ik heb nog een bedrijf, dat staat, dus samen met mijn man, dat staat helemaal. En ik roep al jaren, ik wil gaan babsen. Babs, dat is een werkwoord. Ja, babsen, ja. En toen dacht ik van, weet je wat, dan kan ik het altijd wel zeggen, maar ik ga dat gewoon eens doen. Dus dan, er zijn cursussen voor, dus je krijgt een cursus. Je wordt beëdigd door, in dit geval bij mij, door de rechtbank in Middelburg. Ja. En dan kan je aan de slag. En ja, dat is waanzinnig leuk. Het is net alsof je zelf trouwt. Je bent er zo bij betrokken. Ja. Dat is heel leuk om te doen. Even terug naar die opleiding. Ja. Hoe ziet dat eruit, een opleiding tot Babs? Welke dingen moet je leren? Wat moet je weten? Hoe lang duurt dat? Zo'n opleiding duurt 2 dagen. Ja, je kan ze ook, het zijn ook kortere, zijn ook langere, maar die van mij was 2 dagen. En je leert dus het wettelijke stukje, want het is wel natuurlijk, het is heel leuk om te doen. En er mag van alles en er kan van alles, maar er is altijd een wettelijk stuk. Ja. Je trouwt tenslotte mensen. En dat moet natuurlijk gewoon helemaal in orde zijn. Je kan grapjes maken, je kan van alles doen, maar het wettelijke stuk, dat moet gewoon kloppen. En het moet gewoon altijd ook gewoon serieus behandeld worden. En dat leer je. En dan leer je ook over verschillende locaties en de verschillen tussen wettelijk huwelijk en ceremonieel huwelijk, want dat is een heel groot verschil. En ja, dat soort dingen leer je en daar kan je dan na de hand mee aan de slag. En naast huwelijk heb je natuurlijk tegenwoordig ook steeds meer, denk ik, een geregistreerd partnerschap. Ja, toch? Klopt. Ja. Dat is ook, nou ja, daar kunnen we het straks misschien nog even over hebben. Ja. Maar nou ja, goed, je had die opleiding, heb je afgerond. Je bent beëdigd. Beëdigd, ja. Beledigd ook bijna zeggen door de rechtbank, maar je bent beëdigd. Ja. En dan? Want ja, dan moeten mensen ook nog weten dat ze bij jou terecht kunnen. Ja. Ja, hoe gaat dat in zijn werk? Ja, ik had eigenlijk net beslist dat ik Babs zou worden en mijn cursus afgerond. En ik kwam iemand tegen die ik kende en die zei, oh, ik ga trouwen. En ik zei uit een grapje, dan kan ik jouw Babs worden. En zij zei gelijk, ja, dat is goed. En dat was een vuurdoop, want toen die mensen die trouwden, die heb ik eerst getrouwd in het stadhuis in Hulst voor een klein groepje. Kort, want ze hadden heel veel tijdgebrek, want ze moesten nog foto's maken langs haar werk. En toen heb ik na de hand op het kasteel van Capelle in België voor 150 mensen ceremonie gehouden. Aha. En het was fantastisch. Want daarnet noemde je het al even, maar dat is misschien even, laten we het meteen uitleggen. Je zegt van je hebt een officieel huwelijk en een ceremonieel huwelijk. Ja, dat klopt. Wat is het verschil en waarom kiest de een voor een ceremonieel huwelijk en de ander niet? Nou, begin ik even bij het begin. Je kan een Babs kan je via de gemeente krijgen. Dus stel, jij zegt ik ga trouwen. Dan zegt de gemeente, oké, dan is dit jouw Babs. De Babs heeft verschillende gemeentes in dienst. Dat heb ik niet. Ik ben zelfstandig. Maar een Babs heeft dus verschillende mensen in dienst. En die wijzen jou een Babs toe. En die komt bij jou langs. En die maakt 's avonds een uurtje, 2 uurtjes een praatje. En die gaat met de speech aan de slag. Dus bij de gemeente laat ik zeggen, je hebt zelf eigenlijk geen invloed op wie degene wordt die jou trouwt. Je kan wel eventueel vragen, stel dat je iemand weet van, goh, mag ik die of die? Maar dat kan niet gegarandeerd worden. Nee. En het is ook kort, want bij de gemeente, je trouwt om 2 uur en om 2:30 staat de volgende op de stoep. Ja. Ik kan je dus ook wettelijk trouwen, dat kan, want ik ben beëdigd, dus dat mag ook. Dan moet je wel bij de gemeente aanvragen of dat mag, maar dat mag. Maar dan moet je wel aanvragen. Ja. En je hebt dus ook het ceremoniële huwelijk en dat is heel iets anders. Je kan bijvoorbeeld zeggen van, oké, wij trouwen op maandagmorgen gratis bij de gemeente. Ja. Dat is 3 minuten werk. Ze zeggen een riedeltje van neem je op elkaar en je zegt ja, ik wil en het is klaar. Ja. Je krijgt je trouwboekje, je gaat naar huis. En dan zeg je bijvoorbeeld, oké, maar vrijdag is ons feest, ceremonieel. En dan kan je eigenlijk overal waar je maar wilt trouwen. Op het strand, in een kroegie,
waar je elkaar hebt leren kennen. Op de hockeyclub, op een kasteel, in het Dus bos. kan je het heel persoonlijk maken eigenlijk. En, Precies, ja. en dan kan er ook van alles. Want een zelfstandig bab steekt daar heel veel tijd in. Die heeft niet alleen contact met het bruidspaar, maar ook heel veel contact met eigenlijk iedereen waarvan het bruidspaar zegt, nou, die wil ik er wel bij betrekken. Dus de getuigen, maar ook bijvoorbeeld mensen, ik heb een hele goede vriendin en weet je, dat soort dingen. Kinderen, als er kinderen zijn, ja, dat is natuurlijk ook heel leuk. Of soms een hond die de trouwringen rond zijn nek naar binnen draagt, dat soort dingen. En dat kan natuurlijk niet als je maar 20 minuten hebt in een stadhuis. Want zoals je al zei, je hebt even een gesprekje, er komt eigenlijk een soort standaard verhaaltje. Ja. Wat is nou typisch aan een huwelijk die door Mo, getrouwd door Mo, is de naam van je bedrijf. Wat is nou typisch aan een huwelijk dat door jou gesloten is? Hoe ga jij te werk als Babs? Nou, ik denk het persoonlijke. En ook, ik weet dat ik als Babs eigenlijk meer doe dan dat ik zou moeten doen. Maar dat ligt ook een beetje in de aard van het beestje, denk ik. In welke zin is dat? Dat je er meer werk van maakt? Er zijn bijvoorbeeld dingen die zijn eigenlijk, die vragen mijn bruidspaar aan mij. En die zijn eigenlijk meer voor een huwelijk, voor een planner, zeg maar. En dan zeg ik van, nee jongens, ik kan je er wel mee helpen. En dan vind ik dat ook gewoon heel erg leuk om te doen. En het is het persoonlijke. Het is heel belangrijk dat je heel veel contact hebt met je bruidspaar, met je getuigen, de mensen eromheen, iedereen die belangrijk is. Bijvoorbeeld dat je ook weet van, goh, oma is ernstig ziek. En dat je dan ook nog een week voordat je dan gaat trouwen zegt van, jongens, is oma er nog? En altijd korte lijntjes, heel veel contact met elkaar. En leuk, het moet leuk zijn. Het moet niet schuren, geen vervelende dingen, geen akelige dingen. Maar het is wel soms heel erg leuk dat die getuigen nog net iets leuks weten te vertellen. Wat ook echt leuk is over het bruidspaar. En wat het bruidspaar niet weet. Het bruidspaar krijgt ook niet de speech te lezen. Ah, heel goed. Dus je wil zo'n bruidspaar echt verrassen. Ja. En je maakt eigenlijk, hoe kom jij dan tot een verhaaltje of tot je speech of tot je, wat is je werkwijze? Ja, alle informatie die je krijgt. Als ik daar ben, ik ga altijd naar het bruidspaar toe, waar dan ook. Binnenkort heb ik er een in Vlaardingen, daar ga ik naartoe. Gaat naar de mensen thuis? Ja, ik ga naar de mensen thuis. Ja. Daar ga ik ook. Ik zorg ook altijd dat ik de trouwlocatie bezoek. Dus ik wil weten waar ik terecht kom, dat ik geen verrassingen heb. En bij de mensen thuis vraag ik altijd of ik het gesprek mag opnemen. Dat is heel belangrijk, want dat is fijn voor mij met uitwerken. En je begint gewoon. Je begint van hoe zijn wij aan elkaar gekomen. En dan ging ik bij ze langs en dan was er ineens een grote bouffier, ik noem maar wat. En ik dacht, oh jee, weet je wat, dat soort dingen. Dus dat de mensen herkenbare dingen. Ja. En ik had pas een huwelijk en die mensen hadden 2 naaktkatjes. En dat noem ik de 2 kleine blote dames. Ja, dan ligt heel de zaal al plat natuurlijk. En hij had aan 1 vrouw niet genoeg, want ze kochten nog 2 kleine blote dames. Dus ik bedoel, het moet allemaal een beetje leuk en luchtig. Maar bijvoorbeeld als er pas iemand is overleden, iemand die heel veel voor iemand heeft betekend, dan wordt dat ook genoemd. Ja, zeker, zeker wel. Of je hebt bijvoorbeeld een vriendin die heel mooi viool speelt of zo. Ja. En je zegt gewoon, mag dat? Ja, dan kan dat. Ja. Dat is gewoon. Dus je wil echt ruimte geven voor tuurlijk, want alles het wat er op dat moment is. Hun feestje. Ja. En dat is heel belangrijk dat dat ook verloopt zoals het bruidspaar dat graag wil. Ja. Heb je een bepaald huwelijk wat je gesloten hebt waar wat heel bijzonder was? Of wat op een hele bijzondere locatie was? Of? Ja, het kasteel van Capelle is wel echt fantastisch. Dat is net over de grens natuurlijk in België. Ja, dat is een droom. Dat is echt een droom. Het is prachtig om te zien. En die hebben dus een kapel. En daar kan je dus gewoon ceremonieel trouwen in de kapel. Ja, dat is een fantastische ruimte. En er kunnen 150 mensen in. Die was ook helemaal bezet. En het was prachtig weer. De ramen stonden open. Je hoorde de vogeltjes fluiten. En mooier kon niet, zeg maar. Ja. Dus dat was een hele mooie locatie. Dat is heel bijzonder. Je komt op een hele persoonlijk, op een heel intiem moment eigenlijk bij mensen in hun leven. Ja. Ik kan me voorstellen dat dat ook af en toe wel eens zoeken is. Ja. Om naar hoe maak je verbinding met iemand? Wat zijn de persoonlijke dingen waar die mensen waar ze op aangaan of waar ze blij van worden? De een is ook vrijer in zijn verhaal dan de ander. Er zijn ook mensen die vertellen gelijk alles wat je maar dan denkt, oh, dat is wel heel veel, dan weet ik gelijk alles. Maar er zijn ook mensen, daar moet je echt wel aan werken om ze zover te krijgen dat ze jouw dingen vertellen. Die ook weer leuk zijn om te melden natuurlijk. Want je wil wel dat niemand in het publiek even de socials tagt tussendoor. Of er nog iemand leuk voorbij komt op Tinder of zo.
Nee, je wil wel dat ze luisteren. Het is Ja. ook geen verhaal van 3 kwartier. Nee. Het is wel, een speech is ongeveer een half uurtje. Maar dat is dan ook inclusief het tekenen en inclusief het ja-woord. Want dat is natuurlijk toch wel... Het ja-woord is ook echt iets wat... Ja, dat is een serieus moment. Dan kan je niet even iets tussendoor of eventjes een grapje of een rolletje of die violist even laten... Nee, het ja-woord is wel iets waar je naartoe werkt. Ja. En wat wel belangrijk is. Ja. Want het is wettelijk. Noemde je al even zo het verschil tussen een ceremonieel huwelijk en officieel, of Ja. laten we zeggen. Wat voor, want er zijn nog soorten ceremonies of huwelijken, toch, die jij voltrekt? Ja, weet je, je kan eigenlijk... Iedereen die de liefde wil vieren, die kan bij mij terecht. Dus mensen uit de LHBTIQ, hartstikke leuk, fantastisch, heel leuk. Mensen die zeggen van ik ben 25 jaar geleden getrouwd en ik had geen geld voor een leuk feestje. En ik wil het nu nog eens even heel dik overdoen. Dat is natuurlijk ook fantastisch, want die mensen hebben al 25 jaar met elkaar meegemaakt. Dus dat is natuurlijk prachtig om te zeggen. Dus er zijn gewoon heel veel verschillende soorten manieren waarop je mensen kan trouwen. En het is ook bijvoorbeeld altijd zo dat als er een ceremonieel huwelijk is, dan is het huwelijk dus al wettelijk voltrokken op het stadhuis of door mij of op die maandagmorgen dat het gratis is. En dan is het wel zo dat ik ook nog bij het ceremoniële huwelijk, ik heb altijd prachtige actes bij en de mensen krijgen daar ook een akte. Want de akte van de gemeente die krijg je niet. Je krijgt een kopietje als je wil. Dat wordt gewoon even onder de kopieermachine gelegd. Ja. En bij mij krijg je gewoon, ik kijk wat voor soort mensen heb ik. Ja. Wat voor soort stijl hebben deze mensen. Ja. En dan krijg je gewoon een akte. Ja. En dat is heel leuk. Persoonlijke vraag, ben jij zelf getrouwd? Ja, zeker wel. Ja. Als jij, want nu voltrek jij natuurlijk veel huwelijken. Ja. Je bent zelf getrouwd in de tijd. Wat is er veranderd in de tussentijd? Of kan je iets zeggen over deze tijd? Wat er veel gedaan wordt in huwelijken of dingen die echt veranderd zijn ten opzichte van toen jij in je huwelijk Ja, ik ben zelf 18 jaar geleden getrouwd. En dan was je eigenlijk alleen maar, je trouwde wettelijk. En dat was het. Ik ben dan wel in de Hof de Zandenkerk in Kloosterzanden. Ja, dat is een officiële trouwlocatie van de gemeente Huls. Dus daar mag je gewoon trouwen. Maar nu kan je dus gewoon overal trouwen. En als de gemeente zegt van daar willen wij geen wettelijk huwelijk laten voltrekken. Dat kan omdat er bijvoorbeeld niet genoeg parkeerplaats is. Niet genoeg toiletten. Niet toegankelijk is voor rolstoelen. Dat zijn allemaal eisen waar de gemeente... Maar als de gemeente zegt, oké, dat is er allemaal, dan mag jij ook wettelijk trouwen. Maar als de gemeente zegt, dat willen wij niet, dan moet je toch wettelijk trouwen voor de gemeente. Op een moment, of door mij, of dat je zelf kiest op een ander moment. En dan ga je ceremonieel trouwen. En dat wordt, ik denk dat in 80%, 70% van de gevallen er ceremonieel getrouwd wordt. Ja. Vooral jonge mensen vinden het geen probleem. Ze zeggen, dan gaan we op maandagmorgen eventjes langs de gemeente en dan tekenen we even, gaan we daarna doen naar ons werk. Ja. Omdat toch echt die persoonlijke aandacht, die persoonlijke verhalen, die flexibiliteit eigenlijk in zo'n ceremonie, dat vindt men belangrijk. Ja, en ik denk ook van, het is ook wel een stukje kosten, want dat begrijp ik wel. Want kijk, een babs wordt toegewezen door de gemeente als je een gemeentebabs neemt. Als je een zelfstandig babs neemt, dan betekent dat niet dat je die kosten niet moet betalen. Nee. Dat betekent juist dat je nog meer kosten kwijt bent. Want zij moeten er ook iemand bij zijn om te kijken van, doet die mevrouw het goed? Want dan wordt gecontroleerd. Want als je niet, je moet het goed doen, want anders zijn de mensen niet getrouwd. Dat kan natuurlijk niet. Ja. En er is gewoon een heel groot verschil van, ga je dat op die manier doen? En ga je dat dus op 2 manieren, dus wettelijk en daarna ceremonieel? Of zeg je van, oké, ik ga gewoon heel makkelijk en basic gewoon op die maandagmorgen samen op de fiets even tekenen en daarna gewoon aan het werk. Ja. En dan heel ceremonieel met heel veel toeters en bellen, want dat kan dan. Je bent veel vrijer als je een ceremonieel huwelijk doet. Ja, nou dat klinkt, ik ben toevallig net dit jaar getrouwd, maar ik zou bijna zin krijgen om weer dat is nou jammer, hè? Maar misschien over een aantal jaar als we het nog eens opnieuw willen doen. Ja, wie weet. Ja. Hey, als mensen jou willen boeken of willen vragen om een babs te zijn, waar kunnen ze jou dan vinden? Op Instagram, Getrouwd door Mo. Getrouwd door Mo, via Instagram. Getrouwd door Mo, ja. Heel leuk. En wat ik dan zo benieuwd, ik
je zit natuurlijk nu zo vol me, maar hoe zie je er dan uit als je zo'n huwelijk voltrekt? Hoe ziet dat eruit? Dat ligt eraan wat je wil. Ik kan er zo uitzien. Ja? Sommige mensen hebben echt bijvoorbeeld een flower power. Dan probeer ik daar ook altijd een Heb je dan wel beetje kleding aan toch wel? Ja. Nee, maar ja. Flower power. Ja, maar iets gebloemd. Hè? Ja, leuke gebloemde zo. broek of Ja, zo. leuke wijde pijpen. Dat kan dus Ja, ook. ja, ja. Maar er zijn ook mensen die willen mij heel graag in de toga. En ik heb een toga. Heb je een toga? Ja, natuurlijk. Dan ben ik eigenlijk wel benieuwd hoe jij er dan uitziet. Kunnen we daar even naar kijken? Ja, zeker wel. Dan gaan we even kijken. Dan doe ik even zo. En dan verschijn jij als het goed is. Nou, Monique. Ja. Wat zie je er prachtig uit. Ja, toga dus. Toga in het blauw. Ja. Dus als we in het huwelijksbootje treden, dan... Je kan ook gewoon in normale kleding, maar die toga is ook gewoon, dan ben je gewoon ineens de babs. En dus, ik vind het zelf het leukste om met mijn toga. Maar goed, als mensen het niet willen, hoeft het niet. Geweldig. Bij de gemeente hoeft het zelfs ook niet meer als je niet wil. Nou, ik ga morgen mijn echtscheiding in orde maken, zodat ik nog een keer bij jou Dat is kan goed. trouwen. Hartstikke goed. Dankjewel voor de komst, dankjewel voor het hele fijne gesprek. Ja, dankjewel. En de mensen thuis bedanken we natuurlijk weer voor het kijken. En hopelijk weer tot volgende week bij Aan Tafel, hier op Omroep ZVL. Dankjewel.